Hey ondernemer, facturen kwijt? Want met Absoluut KMO Start werk je online, klaar voor de toekomst. 1 licentie, alle functies. Geen stress, ga naar absoluut.be/e-invoicing. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. Limburg is leider in Vlaanderen als het over vergroening van speelplaatsen gaat. Canadees Adam Bienenstock is een expert op dat vlak en kwam kijken naar een Limburgs voorbeeld in Genk. Hoe ziet zo'n groene speelplaats eruit en waarvoor is het allemaal goed? Jannik Kams, regiojournalist. Jij bent er vandaag bij komen zitten in de studio. Welkom. Dag Cato. Hi. We gaan het deze aflevering hebben over groene speelplaatsen. Hè? Maar misschien kan jij eerst even uitleggen wat dat juist is, zo'n groene speelplaats. Wel, het probleem is dat heel veel speelplaatsen in Vlaanderen er eigenlijk heel saai bij liggen. Dat zijn grote grijze vlaktes, veel beton, tegels, asfalt. En als we eerlijk zijn, dan valt er eigenlijk helemaal niet zoveel te beleven voor kinderen. Dus het idee is gekomen, deels vanuit de overheid ook, maar ook vanuit de scholen en de leerlingen zelf. Laat ons die speelplaatsen openbreken, daar groene oases van maken, met meer gras, bomen, struiken en speelelementen ook. Ja. En het is eigenlijk onze overheid die dat ook aanmoedigt. Hè? Dus zowel op Vlaams niveau als in de provincie Limburg. Die moedigen de scholen aan om daarmee aan de slag te gaan. Daar zijn ook best veel middelen voor voorzien. In Limburg zijn er al 90 scholen mee bezig. Dat is voor bijna €1,5 miljoen dat daar naartoe gaat, naar groene speelplaatsen. Ja, en is dat voor de overheid en voor Vlaanderen, voor Limburg dan vooral iets om te ontharden dat zij dit nu doen? Ja, ontharden was een term die je heel vaak hoort terugkomen. En dat heeft er natuurlijk voor een deel mee te maken. Voor Vlaanderen kadert dit project ook in het kader van hittebestrijding, tegen droogte, tegen extreme regen. Want ja, zo'n grote betonnen vlakte, ja, die neemt natuurlijk helemaal geen water op. Hè. Het water kan dan niet de bodem incijpelen, dus dat zorgt nog voor nog meer verdroging. En wat je ook merkt, ja, op hele warme dagen, we zijn bijna vergeten hoe dat voelt, Ja, maar dan klopt. Wordt zo'n speelplaats, zo'n betonnen vlakte, natuurlijk heel erg warm. Dat nodigt ook niet uit om te spelen. En dat zorgt dan weer voor hittestress, ja, in de omgeving, maar ook bij de kinderen zelf. Dus het kan zeker een rol spelen om het klimaatprobleem mee aan te pakken. Maar het belangrijkste luik toch van het project is de voordelen die er voor de kinderen aan verbonden zijn. Hè? Voor hun gezondheid, de ontwikkeling van kinderen en het welzijn van iedereen op de school eigenlijk. Ja, en jij bent woensdag gaan kijken op zo'n school met een groene speelplaats in Boksbergheide in Genk. Hoe zag het er daar eigenlijk uit? Ja, de basisschool in Boksbergheide, dat is eigenlijk een heel grote basisschool en meer dan 600 leerlingen gaan daar naar school, kleuters en het lager onderwijs. Het is een best grote speelplaats dus ook, dus dat geluk hebben ze wel. En die ligt voor een stuk op een heuvel eigenlijk. Het loopt een heel eindje bergop. En als je binnenwandelt, dan zag je ook al meteen weer zo, ja, die bekende harde vlakte eigenlijk. Veel tegels. Er waren al wat eilanden opgebroken met wat klimaatbomen die daar geplant zijn. Maar ja, die moeten best nog groeien. Maar dan, het ligt bergop, dus je kan een trap op, best een hoge trap op. En dan werd het eigenlijk pas echt mooi. Dus daar had je boven op de heuvel eigenlijk het hoogste punt van die speelplaats een stukje echte hei. Nu, het vreemde ervan is dat tot een jaar of 4 geleden was dat stukje speelplaats verboden terrein voor de kinderen. Oh. Jammer. Dus eigenlijk werd dat alleen gebruikt, vertelde de directrice mij in september, om tijdens de sportles rondjes te lopen op de hei. En verder mocht daar zeker niemand komen, want ja, je zou wel eens vuil kunnen worden of je pijn doen. Of weet ik nog wat allemaal. Maar nu ziet die zone er dus helemaal anders uit. Aangekleed met takken, bomen lagen er, struiken, speelelementen, boomstronken om over te kruipen, grote boomstronken die als stapstenen dienden eigenlijk door het landschap. Er was ook nog echte hei. Takken en zand lag er verspreid. Met die takken kon je dan weer een kamp bouwen. Dus ja, echt een hele leuke speelplek geworden. En verderop was er ook een tiny forest aangelegd. Ja, en dat
Het is de bedoeling dat daar de begroeiing wat dichter wordt. Ja. De grote bomen die zijn daar gerooid langs de straatkant. Er zijn nieuwe bomen geplant. Die moeten nog dichter naar elkaar toe groeien. Met daartussen een wandelpad, picknickbanken en een plek om buiten les te geven. En dat is eigenlijk een plek meer om tot rust te komen, om te chillen. En de afspraak is dat je daar zelfs niet met de bal mag spelen. Oké, maar het klinkt wel als een hele leuke speelplaats. En als ik het zo goed voor me zie, dan is het eigenlijk een beetje opgedeeld in verschillende zones. Hè? Waarom is dat eigenlijk zo goed om van die verschillende zones te creëren voor kinderen? Wel, de directrice die vertelde mij onder meer dat elk kind andere noden heeft eigenlijk. Hè. Ze weten dat zo'n speeltijd, dat is voor 1/3 van de leerlingen eigenlijk gewoon een stressmoment. Want dan? Want ja, zo'n grote betonnen vlakte waar niet veel te beleven is, buiten misschien een touw en een bal en dan ook nog te weinig ballen, ja, dat zorgt voor conflict. Niet iedereen kan daar zijn gading in vinden. Het is daar druk, het is daar warm. En op zo'n groene speelplaats kan ieder kind eigenlijk zijn ding doen en zijn interesse verder uitpluizen. Ook die kinderen die misschien liever een rustig hoekje zoeken tussen de bomen of die liever echt zich uitleven in de natuur, willen klimmen en klauteren. En dan is het helemaal niet meer nodig om ruzie te maken of vervelend te doen over die ene ballen. Want niet elk kind wil per se voetballen of basketballen. Sommigen willen liever in de natuur spelen, kampen bouwen. Nu, dat moest ook wel een beetje gereguleerd worden. En er werd mij verteld, er werden alles kampen aan de zijkant van de speelplaats tegen het hek gebouwd. Ja, oké, daar moet natuurlijk op ingegrepen worden. Maar in het algemeen zien ze dat iedereen eigenlijk zijn plekje heeft gevonden op die speelplaats. Ja, dit was nu 1 voorbeeld van zo'n school. Maar je noemde net ook al een getal van in Limburg zijn het al zoveel scholen. Dus eigenlijk nemen wij in Limburg best een goede plek in op het gebied van groene speelplaatsen, als ik het zo begrijp. Ja, dat klopt. Limburg is op dat vlak een voortrekker in Vlaanderen. Al zo'n 90 scholen zijn ermee bezig. Op 55 plaatsen is die vergroening afgerond. 35 andere die zijn nog met dat project bezig. Het is vooral het Provinciaal Natuurcentrum dat hen op weg helpt. Sinds 2018 zijn die daarmee bezig. Meer dan 8000 bomen en struiken zijn er al geplant in al die scholen. 100.000 tegels gewipt. Dus dat is best wel een groot project. €1,5 miljoen is daarin gestoken. En al die kennis die ze daar rond vergaard hebben, die hebben ze deze week gebundeld en gedeeld op een internationale conferentie. Die is doorgegaan in het provinciehuis in Hasselt. 170 mensen zijn daarop afgekomen, deelnemers aan die conferentie. Uit 22 verschillende landen, uit Chili, Canada, Ethiopië, zelfs 3 deelnemers uit Japan. En de bedoeling was eigenlijk om ervaringen te delen, inspiratie op te doen. Op de eerste dag werd er gesproken over waarom zo'n groene speelplaatsen heel belangrijk zijn, hoe je dan dat best aanpakt om die speelplaats op die manier in te richten. En de conferentie is dan afgesloten geweest met eigenlijk een tour door Limburg en daarbuiten om naar al die goede voorbeelden te gaan kijken. Janneke, jij zei net al, die transitie van betonspeelplaats naar groene speelplaats heeft ook heel veel voordelen voor de kinderen. Wat mogen we daaronder verstaan? Wel, om dat toe te lichten, die voorbeelden, hebben ze een echte expert op dat vlak naar hier gehaald. Dus het Provinciaal Natuurcentrum had Adam Bienenstock uitgenodigd naar de conferentie. Dat is een Canadese expert en ambassadeur van groene speelplaatsen. Hij heeft ook een uit de kluiten gewassen familiebedrijf dat plekken omvormt tot groene speelplaatsen. En zo is hij al de hele wereld rondgereisd en heeft al meer dan 3000 speelplaatsen ingericht. Wel, hoe is hij bij dat thema gekomen? Want het is toch wel een niche, moet ik zeggen, in bedrijfsvoering. Wel, Adam Bienenstock die had een beroemde vader, John, dat was een immunoloog. En hij vertelde me hoe dat hij 1 belangrijke les van zijn vader geleerd had. En dat was nooit je handen wassen voor je aan tafel gaat. Ja, dat is iets wat hier vaak tegenovergesteld aangeleerd wordt natuurlijk door heel veel mama's en papa's. Maar, behalve door oma's. Die zeggen vaak, zand schuurt de maag. Wel, ik ga je meer vertellen over de vader van Adam, John. Ja. En die man die had eigenlijk een bijzondere theorie daar rond. Hij bestudeerde eigenlijk het verband tussen onze darmflora en de hersenen. En volgens hem hebben de microben die in de bodem zitten, in onze grond zitten, die beïnvloeden hoe we denken, die beïnvloeden onze gevoelens en de werking van ons immuunsysteem. En met die kennis is Adam dan eigenlijk de zoon een pleitbezorger geworden van net die meer avontuurlijke speelplekken.
zonder betonnen asfalt, maar plekken waar kinderen echt in contact kunnen komen met de grond en de natuur. En hun handen vuil kunnen maken. Voilà, daar draait het eigenlijk om, zegt Bienenstock. Dus kinderen moeten hun handen vuil maken, op die manier de juiste microben binnenkrijgen. Dat zorgt dan weer in theorie voor een goede darm. En die goede darm die gaat ervoor zorgen dat je minder stress hebt, dat de kinderen zich gelukkiger voelen en gaat ervoor zorgen dat je hersenen beter werken. Sterker nog, het zou zelfs een effect hebben op het pestgedrag op de speelplaats. Dus hij heeft data verzameld van al die projecten waar hij een groene speelplaats heeft ingericht, al die plekken over de hele wereld. En wat blijkt? Dat bijna 80% minder pestgedrag voorkomt op die groene speelplaatsen. Ja. En dat heeft volgens hem er dus mee te maken dat er minder stress is in de hoofden van de kinderen. Er is minder conflict. Daardoor is ook het gevoel in die hele school anders. En dat leidt dan weer volgens hem tot minder absenteïsme met de leerkrachten. Zelfs de leraren die blijven minder vaak thuis, ze zijn minder ziek. Dus het heeft eigenlijk een effect op de hele school. En dat werd ook bevestigd door de directrice van de school in Boksbergerheide. En zij zei ook, ja, tot een paar jaar geleden was ik zelf nog zorgjuf. En na de speeltijd bestond mijn taak er vooral in traantjes drogen, herstelgesprekken voeren, conflicten oplossen, luisteren naar de kinderen. Maar ja, dat is nu helemaal verleden tijd, zegt ze. De tijd van vervelen op de speelplaats en ruzie maken, dat is echt voorbij. Oké, het gebeurt nog wel eens, maar niet meer te vergelijken met hoe vaak het vroeger voorkwam. En dat zorgt er dan weer voor dat die zorgjuffen tijd hebben om echt met de leerlingen bezig te zijn, 1 op 1 in de klas ook. Ja, jij zegt verveling is voorbij. Ik denk zelfs misschien het tegenovergestelde. Kinderen worden er misschien net ook heel creatief van in hun spel. Ja, dat vertelde Adam ook. Ik vroeg hem, ja, wat vind jij eigenlijk nu de beste verandering hier op de leukste speelplek op de speelplaats? En toen wees hij naar een hoek van het domein, waar een hoop takken op elkaar gestapeld waren. De kinderen hadden alle stokken verzameld en hadden daar een kamp gebouwd. En hij zei, ja, wij volwassenen, wij grote mensen, wij denken dat we slim zijn, dat we van alles kunnen bedenken, maar de beste ideeën die komen eigenlijk van de kinderen zelf. En vanuit hun eigen creativiteit en de dingen die zij bouwen, hè, die kampen maken of zandkastelen bouwen. En de directrice Ria die vertelde daar ook over hoe zij zag hoe kleuters op een boomstam een winkeltje begonnen te bouwen met dennenappels, met stenen. Dat kampen bouwen, dat werd vroeger niet gedaan. En ook dat tiny forest, waar dat kinderen tot rust konden komen, een beschutplekje konden vinden in de schaduw, even de grond aanraken. Ja, dat zorgt eigenlijk voor meer rust en creativiteit, zegt zij. En wordt die plek eigenlijk ook gebruikt om voor meer dan alleen buiten spelen tijdens de speeltijd? Ik kan me voorstellen dat er misschien ook wel lessen nu naar buiten trekken. Wel, dat heb ik daar ook woensdag voormiddag gezien, inderdaad, dat de kinderen daar samen met de leraar over de speelplaats liepen. De directrice vertelde daarover dat de instructies dat die nog in het leslokaal worden gegeven, dus eigenlijk de theoretische les, en dat daarna de praktijk, dat die dan in groepjes of individueel de oefeningen gemaakt worden buiten. En wij stonden daar, ik en de fotograaf, en we werden ook aangemaand door de juf om opzij te gaan, want we stonden voor het podium. Oei. Ja, je moet je niet meer voorstellen dan een grote boomstronk die daar lag in het schors. En wij stonden net voor een hele grote boomstam met een gat in. En voor je het wist stonden al die leerlingen rond ons en kroop er iemand in dat gat en er werd daar een soort spreekbeurt of presentatie of zo gegeven. Ja. Dus daaraan zie je wel dat het ook effectief gebruikt wordt om les te geven en oefeningen te maken. Ja, en dat klinkt eigenlijk heel erg leuk, maar ik vraag me ook wel tegelijk af van, verliezen kinderen hun aandacht niet zo? Want er zijn wel heel veel prikkels ook buiten, hè? Ja, daar zit wel iets in wat je zegt, Kato, maar Adam Bienenstock, onze Canadese expert waar ik het daarnet over had, die heeft daar een heel ander idee over. Dus hij zegt, om dingen te onthouden, moet je net al je zintuigen gebruiken. Zo werken onze hersenen nu eenmaal, zegt hij. Dus pas als je al je zintuigen, als die allemaal aanstaan, om het zo maar eens te zeggen, dan kunnen je hersenen ook informatie opslaan. En hij verwees daarbij naar onze eigen herinneringen uit onze kindertijd. Hè. De dingen die je zelf leuk vond, waar je nu aan terugdenkt, waarschijnlijk waren al je zintuigen aan toen. En hij haalde ook zelf het voorbeeld aan, wat veel mensen misschien wel zullen kennen, is zo de smaak van zand in je mond, of het knarsende geluid dat maakt tussen je tanden zo. En hij zei, dat zijn momenten daar zijn je zintuigen bij betrokken. En dat is volgens hem de reden ook waarom we die dingen dus kunnen onthouden. Hè. Als je zintuigen erbij betrokken zijn, dan kunnen je hersenen die informatie opslaan. Nu, hij zei daar ook bij, vroeger speelden kinderen 4 tot 8 uur buiten per dag. Nu is het nog maar 3 kwartier tot een uurtje.
Ze spelen weinig. Ja, heel weinig. Ze brengen heel veel tijd door achter een scherm, op een smartphone, YouTube, gamen. En wij steken ze eigenlijk in klaslokalen om dingen te leren. En dat zijn net heel steriele omgevingen, zegt hij, waar je zintuigen niet gestimuleerd worden. Maar wij verwachten wel dat de kinderen daar al die informatie gaan opnemen en opslaan. Jannik, zo'n groene speelzone is natuurlijk een hele verandering. Niet alleen voor de school zelf, maar ook voor het kind. Wat was eigenlijk de grootste aanpassing in Genk bijvoorbeeld? Ja, Kato, daar gaat het vooral over een mentaliteitswijziging, zowel bij ouders als bij leerkrachten. De directrice Ria die vertelde mij hoe ze op vraag van een hogeschool de speeltijd hadden gefilmd, maar dus op de oude speelplaats. De verharde betonnen speelplaats. En toen zagen ze eigenlijk waar die kinderen echt naar op zoek waren. Vrij spel. Op trappen klimmen, tegen muren kruipen. Er waren verbouwingswerken bezig en er lagen wat betonblokken in de hoek. Ja, daar wouden die kinderen ook op kruipen. En telkens zagen ze daar dan een juf of een meester bij staan en zeggen, ja, dat mag niet. Je gaat je pijn doen, je kleren gaan vuil worden. Dus ze liepen eigenlijk als een politieman of vrouw, als het ware, over de speelplaats om dat gedrag in te perken. En daar hebben ze dan gezien van, ja, nee, dat is eigenlijk niet de juiste aanpak. En we moeten het helemaal anders gaan doen, hè, die ontharden, meer groenzones. Maar dat vraagt dus ook een heel andere manier van denken bij de leerkrachten ook. Want alles wat dat voordien ontmoedigd werd, moet nu toegelaten worden. Hè. Je mag je vuil maken, je mag wel eens risico nemen, eens een keer springen. Ja, het kan wel eens gebeuren dat iemand zich pijn doet en dat er traantjes bij te pas komen. En hetzelfde geldt eigenlijk ook bij de ouders, hè. Ria vertelde mij dat ook aan de ouders duidelijk moest gemaakt worden, ja, dat kinderen alles kon thuiskomen met een bluts of een buil. En ja, dat kleren ook wel eens vuil kunnen worden op zo'n speelplaats. Dus het is niet echt een heel goed idee om je nieuwe outfit voor het lentefeest of het communiefeest aan te doen op de speelplaats. En ja, en die nieuwste schoenen, laat die ook maar best thuis. Dat heeft wel een tijdje geduurd, maar eigenlijk nu is iedereen mee in het verhaal. Iedereen heeft de voordelen ervan ingezien, zowel de leerkrachten als de ouders. Dus op dat vlak zeker een geslaagd traject. En ik kan me voorstellen, dat hoort er ook gewoon bij. Hè? Als kinderen spelen, dan worden ze wel eens vuil en doen ze zich wel eens pijn. Al stel ik me misschien ook een beetje de vraag, ja, in zo'n groenzone, in een bosachtige speelomgeving, ja, daar zijn misschien ook wel gewoon net iets meer risico's dan op een mooi afgebakend stuk beton, waar niet al te veel mis kan gaan. Ja, Adam Bienenstock die had daar ook een mening over. Risico wordt heel vaak uitgesloten nu op speelpleinen, hè, door allerlei rubber of zachte ondergrond aan te brengen. Maar hij ziet dat helemaal anders. Hè. Dus hij, uit de data die hij terugkrijgt van zijn projecten, uit dat onderzoek blijkt net dat je op zo'n groene speelplaats, of dat op asfalt beter, dat daar de letsels 12 keer meer voorkomen dan op zo'n groene speelplaats. Dus eigenlijk zo'n groene speelplaats lokt minder blessures uit. Ze zullen wel eens een schaafwonde of een blauwe plek hebben, maar ja, dat is ook normaal bij kinderen die buiten spelen. En volgens Bienenstock heeft dat sterk te maken met de manier waarop kinderen buiten spelen op zo'n groene speelplek. Dus als ik daar straks ook al zei, de zintuigen, als je met je zintuigen speelt, als al je zintuigen aan het werken zijn, als ze aanstaan, dan zijn ook je hersenen alert. En hij vertelde me ook van, ja, zo'n kind dat over zo'n houten boomstronk wandelt, zo'n balk in het gras. Ja, als je daar naar kijkt, dan steekt het wel eens zo het puntje van je tong tussen je twee lippen naar buiten. Zo. Dat is zo het teken van opperste focus en concentratie. En hij zei, ja, dat soort gedrag, dat ga je in een klaslokaal veel minder zien. Maar het is net dat puntje van de tong dat er buiten komt, dat het een signaal geeft van, oké, ik ben een volle focus, ik ben alert, mijn zintuigen staan aan. En het is net op dat moment dat je ook risico's leert inschatten, zegt hij. Als je met volle focus iets doet en je voelt alles in je lijf, dan leer je ook risico's inschatten. En daardoor gebeuren er volgens hem net minder ongevallen. Ja, ik hoor eigenlijk heel veel goede dingen hierover. Hè. Ook gewoon, de school zal er ook gewoon mooier uitzien met een groene speelplaats. Kunnen we misschien samenvattend nog eens in een paar puntjes opsommen van, ja, wat zijn nu de grootste voordelen voor die kinderen? Minder conflicten, minder pesten, vind ik zelf ook een heel belangrijke. Iedereen kan zich bezighouden met wat hem of haar interesseert. Er is een plekje voor iedereen voorzien. Ja, als je leert risico's nemen, dan krijg je ook meer zelfvertrouwen. Dat is uiteraard ook een groot voordeel. Kinderen leren samenwerken, er is meer empathie.
Het heeft een positieve invloed op concentratie, ook in de klas. En Bienenstock die had daar nog een interessante theorie rond. Hij zegt, ja, de kinderen van vandaag zijn eigenlijk verleerd hoe ze met de omgeving moeten omgaan via hun zintuigen. Dus al die prikkels die we binnenkrijgen, geluid, beelden, smaak en geuren die we ook via onze zintuigen binnenkrijgen, de kinderen kunnen die niet meer juist verwerken, omdat ze het contact met die zintuigen kwijt zijn. En hij zegt, daardoor zijn de kinderen net zo onrustig geworden en stellen veel kinderen ook moeilijk gedrag in de klas. En die groene speelplekken, die kunnen daar net een antwoord op bieden, zodat ze meer terug hun zintuigen kunnen activeren, daarmee in contact komen en zo rust kunnen vinden op de speelplaats. Ja, vooral heel veel positieve dingen. Zijn er ook moeilijkheden bij het vergroenen van de speelplaats? Ja, toch wel een aantal. Het is een heel positief verhaal, maar de directrice Ria in Boksberg die gaf ook wel toe dat de klusjesman wat extra uren moest dragen. Ja. Zo'n groene speelplek. Het vraagt natuurlijk veel meer onderhoud. Ja, de vooruitzichten waren in haar ogen wel positief, omdat het is nog maar net aangeplant. Dus als er 1 keer een volle groei komt te staan, dan zal dat onderhoudswerk misschien wel wat minder worden. Ja, er stonden ook nog wat bescherming rond de bomen, zo rond kastanjehout, die moest ook nog verwijderd worden. Ja, je kan ook niet een hele speelplaats ontharden, zegt ze. Er moet ook een plek zijn om die kinderen die graag willen basketballen of voetballen een kans te geven. Ze hadden het ook over een groot dansfeest met 600 leerlingen dat elk jaar doorgaat. Het schoolfeest, dat moet natuurlijk ook nog kunnen plaatsvinden. En het wereldbefaamde muurgeklop, dat kan ook niet plaatsvinden zonder een muur of een beetje asfalt. Dus er moet wel nog een klein beetje ruimte zijn voor wat tegels ook. Ja, zeker, dat snap ik ook. Is het voor scholen misschien ook een soort marketingtool? Als ik het een beetje oneerbiedig mag zeggen, is het een lokmiddel om leerlingen naar je school te krijgen van kijk, wij hebben een groene speelplaats? Wel, in Boksberg ontkennen ze dat. Het is natuurlijk al een heel grote school. Ze zeggen, wij hebben dat niet echt nodig. We tonen het wel of we vertellen het wel aan de leerkrachten en de ouders. Ik moet wel zelf zeggen dat als je een school moet kiezen voor je eigen kinderen, als ik uit mijn eigen ervaring mag spreken, dan heeft dat zeker wel een rol gespeeld. Dan kijk je daar toch wel naar, want elke ouder wil natuurlijk een fijne omgeving voor zijn kind om in te spelen. En dan is zo'n groene plek natuurlijk veel aantrekkelijker. En de mensen van het Provinciaal Natuurcentrum, die daar ook aanwezig waren, die vertelden mij dat er toch scholen zijn die het wel gebruiken als een tool om ouders te overtuigen, die daarmee naar buiten treden met hun nieuwe speelplaats. En dat het ook aanslaat. Dus voor sommige scholen dient het dus ook wel als een marketingtool. En dan zie je dat zo'n verhaal, wat dat goed is voor het klimaat, goed is voor de gezondheid van de kinderen, toch eigenlijk ook een hefboom wordt voor scholen om leerlingen binnen te halen en ouders te overtuigen. Ja, tuurlijk. Het is ook wat leeft bij de mensen, denk ik. Hè. Hoeveel tijd heeft het eigenlijk gekost voor de school in Genk om van beton naar groen te gaan? Ja, een jaar of 4 geleden was die heide waar we stonden nog verboden terrein. Dus zo lang heeft het ongeveer geduurd. Dus tijdens de coronatijd zijn ze eraan begonnen, de eerste vergaderingen en dergelijke. De doorlooptijd in Limburg, is mij verteld, die is hier wat langer. Dat heeft te maken omdat er in dat traject sterk ingezet wordt op participatie. Zowel van de leerkrachten in werkgroepen, maar ook inspraak van de ouders. En ook de leerlingen worden bevraagd. Nu, er is ook heel wat gebeurd daar in Boksberg. Ook problemen rond wateroverlast die zijn aangepakt. Ik zei daar straks al dat die school op een helling ligt. Het water dat stroomt dan naar beneden. Dat zorgde voor modder in de fietsenstalling helemaal onderaan de berg. Nu is er een wadi aangelegd die heel veel water kan opvangen. Je hebt die heide, je hebt dat tiny forest waar ik het over had. En dan zijn er nog watertonnen geplaatst om water te kunnen hergebruiken. Dus er is best ook wel wat gebeurd. En daarmee had die doorlooptijd toch wel even kan duren. Ja, dus er is ook wel wat in geïnvesteerd om er eigenlijk een hele leuke groene speelplaats van te maken. Ik kan me voorstellen dat die speelplaats ook heel erg leuk kan zijn voor bijvoorbeeld kinderen uit de buurt. Is dat ook de bedoeling dat zij daar eventueel naartoe kunnen gaan? Dat zou inderdaad heel leuk zijn. Dat is een heel leuk idee of een goed initiatief. Zeker in Boksbergen, waar die school midden in de wijk ligt. Ik heb er ook over gebabbeld met iemand van het Provinciaal Natuurcentrum. En hij zei dat daar voorlopig nog niet zo heel veel enthousiasme voor bestaat bij de scholen. En dat is vooral uit angst voor vandalisme. Dat infrastructuur beschadigd zou raken, graffiti, dat soort dingen. Nu, een mogelijk idee of een voorstel dat op tafel ligt, is bijvoorbeeld dat scholen hun speelplein gratis ter beschikking zouden stellen aan de buurt.
als er dan ook een ouder meekomt die toezicht houdt en erbij blijft bij die spelende kinderen. Maar goed, dat is nog maar een voorstel, het is nog geen concreet uitgewerkt idee, maar het zou natuurlijk leuk zijn om plekken waar zoveel in geïnvesteerd is en die ook zo leuk zijn voor kinderen om te spelen, dat die ook toegankelijk zijn in het weekend en tijdens de schoolvakanties. Ja, dus wie weet kunnen daar binnenkort een hele hoop kinderen zich geweldig op amuseren. Dankjewel, Jannik. Graag gedaan. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.